voor meegenomen. Mag u lekker gaan zitten op een van de stoelen. Even kijken, wie heeft het telefoontje weggehaald? Ja. Zo. Ze roepen het al jaren, de artsen in Nederland. Stop met het besnijden van jongetjes. Wereldwijd groeit de oppositie tegen de jongetjesbesnijdenis. De vrijheid van godsdienst is niet langer heilig. Alle jodenvervolgingen door de eeuwen heen, zonder enige uitzondering, zijn altijd begonnen met een verbod op de besnijdenis. Kijk, wij zijn ermee opgegroeid. We weten niet beter. Het hoort gewoon bij. Ja. Het gaat om een niet medisch noodzakelijk ingrijpen bij wilsonbekwame kinderen. De medische wereld roept de politiek op om stelling te nemen. Maar het blijft oorverdovend stil. De angst om Joden en moslims voor het hoofd te stoten is simpelweg te groot. Nou ja, na alle gesprekken die ik gehad heb, denk ik dat we toch erg geschrokken zijn van de commotie die ontstaan is naar aanleiding van het verbod op ritueel slachten. Caro Brandpunt over het botsen van grondrechten. Waar stopt de godsdienstvrijheid? Oma, kun je even de deur... Is dit, u heeft het alvast klaargelegd. Ja, dit is wat. Ja, dit zijn een aantal instrumenten. Het zit in dit doosje. Dat zit in dat doosje. Het voorhuidje wordt hier doorheen getrokken. Ja, Of dit wordt op het voorhuidje gezet. ja. Een soort klemmetje-achtig iets. Een klemmetje. Dit is een mes en dit is een mes wat aan twee kanten snijdt. Vader en zoon Loonstein. In het dagelijks leven advocaat. In de avonduren besnijden ze pasgeboren Joodse jongetjes. Eigenlijk kunnen we het hier ook al mee. Mesje, of het schaartje en Eigenlijk kunnen we het... het hier al mee. Maar kijk, als je alle voorschriften, de Torah kent 613 voorschriften, als je die op een schaal van 1 tot 10 zou zetten, dan zou je de Sabbat een 6 of een 7 geven. En het houden aan de spijswet een 6. Het dragen van een keppeltje een 1, of misschien nauwelijks een 1. En dan het gebod van de besnijdenis is een 10. Dus het staat bovenaan. Een 10 plus zou ik zeggen. Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Die religiös motivierte Beschneidung von Jungen ist nach einem Urteil des Landgerichtes Köln als Körperverletzung zu werten und damit strafbar. Het is juni 2012. Een rechter in Duitsland doet een opmerkelijke uitspraak. Besnijdenis is kindermishandeling. De godsdienstvrijheid van ouders is ondergeschikt aan de rechten van een kind. Het is pijnlijk en onbegrijpelijk dat Duitsland daar een voortrekkersrol, dat ze niet hebben beseft dat ze daar de laatste in de rij zouden moeten zijn. De controversiële uitspraak van de Duitse rechter wordt door een wetswijziging weer ongedaan gemaakt. Maar de geest is uit de fles. Well, now comes a controversial proposal. San Francisco, to make it illegal for anyone to circumcise a male under 18. Wereldwijd groeit de oppositie tegen jongensbesnijdenis. First of all, the foreskin has to be ripped from the head of the penis, then 50% of the skin on the penis. Flere partier vil nu have forbudt omskæring af drenge under 15 år. Reaktionerne fra Christiansborg kommer efter, at Børnerådet og det etiske råd. In Nederland doorbreken artsen het taboe op de religieuze en culturele besnijdenis. Artsenorganisatie KNMG spreekt over nieuwe inzichten. Hier gaat het dus om, uiteindelijk, hè? De eed van Hippocrates. Ja. En dat ene zinnetje, ik zal aan de patiënt geen schade doen. Precies. En dat is iets wat alle artsen beloofd of gezworen hebben bij hun artsexamen. De reden was dat er vanuit verschillende wetenschappelijke verenigingen, en niet alleen in Nederland, maar wereldwijd, berichten kwamen dat het geen onschuldige ingreep was. De buik ligt hieronder. Dit is de blootliggende eikel met het plasgaatje. Twee dingen. De ene is dat het beetje huid wat er nog staat natuurlijk heel lelijk omheen gedrapeerd is. Dus gewoon überhaupt al niet fraai. Maar het andere probleem is dat er toch zodanig gesneden is dat de penis eigenlijk helemaal het lichaam in is getrokken. En daardoor ook in de seksuele functie later problemen gaat opleveren. Dit is een mogelijke complicatie dus.
Michael van Balken noemt zichzelf een weigeruroloog. Hij vertikt het om niet-medische besnijdenissen uit te voeren. De kans op complicaties is te groot. Over het algemeen is het zo dat er veel studies zijn die laten zien dat complicaties, met name in de bloedingssfeer bijvoorbeeld, tot wel 30% worden beschreven. En problemen in de sfeer van een te nauw geworden uiteinde van de plasbuis tot zelfs tot 1 op 5. Dus weet je, jij concentreert je op dat spelletje hè? En over 10 minuten is het gewoon klaar. Hè? In Nederland worden jaarlijks meer dan 15.000 Joodse, Afrikaanse en moslimjongetjes besneden. Ouders hebben geen boodschap aan nieuwe cijfers en nieuwe inzichten. Kijk, als het een wet wordt, dan impliceert dat weer politiek, symboolpolitiek vanuit de overheid. Want dan zal gewoon de meeste mensen dat in Marokko of in Turkije doen of in een andere land waar het wel mag. Maar ik kan u op een briefje meegeven dat die wet geen enkel twijfel bij de ouders, bij de moslimouders dan meebrengen dat ze het niet gaan doen. En dat is precies de reden waarom een klein groepje Nederlandse artsen, ondanks de oproep van hun collega's bij de KNMG, wel besnijdt. Alles beter dan de keukentafel. Je hebt het heel goed gedaan. Meer dan 8000, toch? Ja, 8000, ja. Alle mensen. Ja. 8000 probleemloze besnijdenissen, zo claimen ze. Hun collega's van de KNMG zouden de complicaties overdrijven. Snijdt u in principe het lichaam van een gezond jongetje, ja of nee? Ja, absoluut. Het is voor een aantal bevolkingsgroepen is die besnijdenis gewoon heel erg belangrijk. Vanuit religieuze of vanuit culturele redenen. Maar ontslaat dat argument u van de plicht om gewoon uw eigen afweging te maken? Nogmaals, nee. Als arts snij je niet in een gezond lichaam. Nee, dat is waar. Maar ik vind ook dat ouders wel het recht hebben om die keus te maken. Ouders beslissen heel veel dingen voor hun kinderen. En dit is een van de dingen die ze mogen beslissen. Dat mag ook in Nederland. Wat u moet doen is de beentjes zo vasthouden. Even heel strak. En mama mag 1 hand hier en 1 hand hier. En dan houdt u zijn handjes goed tegen de bank aan, dat hij niet in mijn naald kan grijpen. Hé, jongen. Werk je als arts wel of niet mee aan een besnijdenis? Voor de KNMG is een verbod op dit moment niet realistisch. Wel zou het ouders sterk moeten worden afgeraden. Ons medium is zorgen dat wij voorlichting geven, dat wij mensen feiten voorleggen, in het volste besef dat het hier gaat om feiten die niet welkom zijn in een emotiebeladen situatie. Ik dacht, ze zeggen altijd, het is gezonder, het is beter, minder infecties. Dus laat die mensen. Toen ben ik erover gaan lezen en nadenken. En dan kom je toch tot een heel andere conclusie. Met name dat artsen ons vertellen dat het helemaal niet beter is. Nanneke Kwik-Schuit is oud-kinderrechter en Eerste Kamerlid voor de SP. Ze is een van de weinige politici die zich durft uit te spreken, want de rest van Den Haag vreest een herhaling van het felle debat rond het ritueel slachten. En hoeveel mensen er op de publieke tribunes zaten, ongelooflijk. Ook orthodoxe Joden met hun keppeltjes. En het was echt een overweldigende lobby. Maar dat was dus blijkbaar intimiderend genoeg om de jongensbesnijders nu voorlopig even uit te stellen. Om daarover te gaan praten. Ja, ik denk het. Ja. En waar is de verdovingsspuit? Is hier verdovingsspuit, want wij doen het niet met verdoving. Dat is pijnlijk. Dat weet ik niet of het pijnlijk is. Is er een religieuze reden om het niet te doen? Nee, er is geen specifieke religieuze reden om het niet te doen. Het is nooit gebeurd, maar dat is niet de echte reden. En het nut daarvan is eigenlijk niet. Ik vind dat een advocaat of wie dan ook dat niet mag doen. Maar het gebeurt en de politiek zwijgt. Ook nog zonder verdoving. Maar nogmaals, het gebeurt en de politiek zwijgt. Ja, wat wilt u van mij horen? Ik vind het niet kunnen. Uiteindelijk gaat het Joden en moslims niet om de mogelijke complicaties die ze toch niet geloven. Ook als alle onderzoeken zeggen niet doen, dan blijft het voor ons een religieuze plicht. De jongensbesnijdenis is wereldwijd een principediscussie geworden. Het gaat om botsende grondrechten. Langzamerhand realiseren we ons, ik in elk geval, dat ook het kind zelf
niet alleen recht heeft op integriteit van het lichaam, want dat spreekt natuurlijk vanzelf, dat staat in onze grondwet, maar ook op vrijheid van godsdienst. En daarmee is niet te rijmen dat je het op hele jonge leeftijd al een merkteken van een bepaalde godsdienst meegeeft. Het was natuurlijk toch tot voor kort zo dat religies konden rekenen op een uitzonderingspositie. We hebben als seculiere maatschappij gewoon niks meer met religie. We hebben niet meer iets met religie in die zin dat we het niet meer vanzelfsprekend vinden om religieuze mensen dingen te vergunnen die niet-religieuze mensen niet worden vergund. De socioloog Herman Vuijsje is half Joods. Hij is ervan overtuigd dat zonder het taboe van de Jodenvervolging de discussie al veel verder zou zijn. Het is een taboe om te pleiten voor een verbod. Het is niet meer taboe om te pleiten voor een debat. Dat was een paar jaar geleden eigenlijk ook nog taboe, maar dat zie je nu aan het verschuiven. Maar om te zeggen, we moeten dat vandaag verbieden, wat dus die rechter in Duitsland heeft gedaan, dat kan niet. Want daar is meteen Merkel bovenop gesprongen en heeft gezegd, nee, dat verbod, dat doen we niet. Het probleem is natuurlijk wel dat als dit argument in de discussie gebruikt wordt, Jodenvervolging, dat is zo'n zwaar en beladen begrip dat je daarmee eigenlijk de hele discussie gijzelt. Want wat kan iemand nog zeggen als dat hem, voor de voeten geworpen wordt? Ja, nou, het argument is misschien een zwaar argument, maar het is historisch gezien, is het zo. Dat het altijd zo is begonnen. En ga maar een bejaarde dame of heer die de oorlog heeft meegemaakt en ook de vooroorlogse jaren, ga die maar uitleggen dat het dit keer niet gaat gebeuren. Dat is lastig aan zo iemand uit te leggen. Ik vind het een ontzettend onzinnige redenatie. Gewoon vanuit... Daar heeft het echt helemaal niks mee te maken. Ook in alle godsdiensten, er staat in de Bijbel, wie zijn kinderen lief heeft, kastijdt ze. En wij hebben toch kindermishandeling strafbaar gesteld. Ik bedoel, U bent niet gevoelig voor zo'n argument? Nee. Dat betekent, als je dus nu pleit tegen besnijdenis, dan ben je aan het begin van een nieuw Jodenvervolging. Dat is dan de implicatie. Een zeer onzuivere manier van redeneren. De toon is gezet. Artsen kunnen waarschuwen wat ze willen. Zolang de politiek geen standpunt inneemt, verandert er niets. Toch hebben Joden en moslims nu al het gevoel in een achterhoedegevecht te zijn beland. In een samenleving die weinig op heeft met religie. Daar hebben we over nagedacht, niet? We hebben er nagedacht over. Daar is een oplossing voor. Een besnijdenisboot willen we dan introduceren. Zoals er ooit een boot is geïntroduceerd voor dames die ongewenst zwanger raakten en een abortus wilden laten plegen. Dus dan vaart u buiten de territoriale wateren. Zo is het. Nemen we al die geen rechten gelden. En dan worden de baby's ingevlogen met een helikopter. Ik vind het best wel creatief voor de Joodse gemeenschap. Ik ga met ze mee. U gaat ook op die boot? Ja, gaan we ook op die boot. Wat is belangrijker? De vrijheid van godsdienst van ouders of de rechten van het kind? Ga naar onze website en geef uw mening in ons onderzoek.